Iedere Nederlander koopt producten, maar meestal zijn we ons er niet bewust van dat er bij de productie daarvan ook broeikasgassen worden uitgestoten. We kopen elektronica uit China, auto's uit Duitsland, cacao uit de Ivoorkust, houtproducten uit Indonesië en kaas uit Nederland. De uitstoot van broeikasgassen in binnen- en buitenland, die samenhangt met onze Nederlandse consumptie van producten en diensten, dat noemen we met een moeilijke term onze wereldwijde voetafdruk voor broeikasgassen. Omgekeerd maken we in Nederland ook producten die we in het buitenland verkopen. Ook daar zit broeikasgasuitstoot aan vast. Maar die telt niet mee bij onze Nederlandse voetafdruk. In de Klimaat- en Energieverkenning hebben het Planbureau voor de Leefomgeving en het Centraal Bureau voor de Statistiek in beeld kunnen brengen hoe groot onze voetafdruk is en waar die plaatsvindt. Zo was in 2015 onze wereldwijde voetafdruk ruim 230 megaton CO2. Binnen de grenzen van Nederland stoten we in 2015 een kleine 200 megaton CO2 uit. Het verschil tussen die twee is aan het afnemen en die afname komt door een steeds lagere emissie bij de productie in landen van buiten de EU. De komende jaren blijven het Planbureau voor de Leefomgeving en het Centraal Bureau voor de Statistiek de ontwikkelingen in onze wereldwijde voetafdruk volgen.